We kijken naar lozingen, we kijken naar dumpingen, we kijken naar overslag, we kijken naar illegaal bebouwing. Het waterschap kijkt vandaag mee vanuit de lucht. Alle partijen in de milieuhandhaving, van Rijkswaterstaat tot gemeente en van Staatsbosbeheer tot de politie, werken vandaag samen. Dat de mensen die inspecteren buiten, de inspecteurs, dat die kennis met elkaar maken, dat die kennis delen. Kortweg, dat men elkaar heel snel kan vinden en een persoonlijk contact kan hebben. Hebt u toevallig een vaarbewijs bij je? Nee. Nee. En waar komen jullie vandaan? Wij komen uit, we hebben hier een vaste lichtplaats, hier naast Hermes. Maar wie is eigenlijk schipper officieel? En waarom laat hij dan iemand varen die daar misschien helemaal niet toe capabel is? De bedoeling is natuurlijk goed om met verstandelijk gehandicapten te gaan varen. Maar Wim vindt het niet wijs om hen dan ook die boot te laten besturen. En ik wil een beetje een protocol, want er kan natuurlijk altijd wat gebeuren. Ja, kan altijd gebeuren dat de moeder uitvalt. Ja. Maar die bewustwording die moet er eigenlijk meer in komen. Dat maakt mooie snelheid. Onze boot is dan gedetecteerd vanuit de lucht door het team in de helikopter. We kijken naar de vaarwegen, naar het vaargedrag van schepen en de recreatievaart. En op basis van dat vaargedrag wordt er op het water dan eventueel ingegrepen. En het is juist dit soort samenwerking dat Samen Sterk in Limburg wil verbeteren. Individueel optreden is hartstikke mooi, maar daar kun je eigenlijk moeilijk een vuist maken, ook op de langere termijn. Dus vandaar de samenwerking met netwerkpartners. Het is een heel breed scala waar men in dit geval Rijkswaterstaat naar kijkt, maar wij als waterschap natuurlijk ook. Hey, fijne dag hè. Hoi, hoi.